Mevrouw, volgend jaar komt de Passion naar Zeeuws-Vlaanderen met Pasen in Terneuzen en met Hemelvaartsdag in het oude stadje Sluis. Dat is een goede zaak. Ja, ik vind het prima. Overal waar ze komen vind ik het altijd prachtig. En is het goede reclame voor Zeeuws-Vlaanderen? Ja, altijd. Wij komen altijd graag in de Zeeuws-Vlaanderen, dus ja, prima. En u mag dan altijd mee? Ik kijk altijd gewoon live op tv, want wij komen nooit echt ergens anders naartoe. En mag het wat geld kosten? Het kost altijd geld. Leuke dingen kosten ook geld. Leuke dingen kosten altijd geld. Dus, en geld moet rollen. Meneer, de Passion komt volgend jaar naar Zeeuws-Vlaanderen. Goeie zaak? Dat is een goede zaak natuurlijk, tuurlijk. Reclame voor Zeeuws-Vlaanderen, nee, zonder meer. Ja. Ik vind het fantastisch. Want dit is zo'n mooi gebied. Ik kom al 45 jaar in Zeeuws-Vlaanderen, in Katzand. Maar ik ken natuurlijk Oostburg, Terneuzen, Sluis als mijn broekzak. En ik vind het gewoon zo mooi dat zo'n groot evenement landelijk nu naar Zeeuws-Vlaanderen komt. Jullie verdienen het. Mag het wat kosten? De vraag wie gaat de kosten betalen natuurlijk. De gemeente Terneuzen en de gemeente Sluis en wellicht dat de provincie een beetje meebetaalt, want Terneuzen bestaat wel 700 jaar. Zo, dat is een hele belangrijke stap. Ik vind het een beetje een lastige vraag. Want ik kom zelf uit de buurt van Nijmegen. Daar hebben we natuurlijk de Vierdaagse feesten. De gemeente betaalt wat bij, maar de horeca profiteert er ook van. Net zoals alle hotels. En hoe mooi zou het zijn als het gewoon gezamenlijk betaald wordt. Dus ik zou zeggen, horeca, hotels, pak je kans. Want dit is het moment om Zeeuws-Vlaanderen op de kaart te zetten landelijk. Ik vind de Passion echt mooi. Ik kijk er meestal naar op televisie, dus ja, leuk dat hij komt. En volgend jaar live in Terneuzen of in Sluis? Dan denk ik dat ik naar Sluis ga. Ja, ik denk dat. En mag het wat kosten? Jazeker. Ja hoor, dat mag wel zeker wat kosten. Ja.